Welkom bij deze video van Groeigroen. Ik ben Manuel Vassen en zal je informeren over de Gleditia triocantos. Dat is de wetenschappelijke naam. De Nederlandse naam is valse christusdoorn. De Gleditia wordt toegepast in parken, laan, straatboom en grotere tuinen. De Gleditia is redelijk tolerant voor strooizout, verdraagt hitte en droogte en zeer goed windbestendig. Gleditia valt in de winterhardheidszone van USDA in 5A. Dat betekent zeer goed. De Gleditia heeft ronde, bolvormige kroonvorm en behoort tot de eerste grote en groeit door tot maximaal een hoogte van 20 tot 25 meter hoog. De kleur van de schors varieert van donkergrijs tot purpergrijs. De schors heeft ondiepe groeven. Bij oudere exemplaren wordt het brede, lijsterachtige ribbels. De minimaal 20 enkel geveerde bladeren zijn 2 tot 3,5 centimeter groot. Deze zijn gaanverandig en een beetje gekarteld. De onderkant van het blad is een klein beetje behaard. Dubbel geveerde bladeren zijn talrijker en kleiner. Het blad is lichtgroen van kleur. De vrouwelijke vorm bloeit niet opvallende lichte trossen. De mannelijke vorm in aren in mei tot en met juni. Dit zijn platte peulen van 30 tot wel 45 centimeter lang. Deze hebben gedraaide, cirkelvormige vorm. In het begin zijn ze geelgroen van kleur. Later verandert dit naar bruin, rood tot donkerbruin. Ze blijven tot lang in de winter aan de boom hangen en maken een klepperend geluid in de wind. Zowel op de stam, op de takken en twijgen zitten glanzende, donkerbruine, scherpe vertakte doornen. Bij elke knop zijn 3 doornen. Deze kunnen tot wel 30 centimeter lang worden. De Gleditia is toch wel een bijzondere boom. Onder andere door de sierlijke doorhangende takken, waar in de bloeiperiode van juni tot juli de hommels heerlijk op groen-gele bloempjes afkomen. De bloei ruikt trouwens heerlijk naar verse kruidkoek. In Amerika, waar de boom oorspronkelijk vandaan komt, is hij belangrijk voor de houtproductie. Vroeger brouwden zij van de banaanvormige bruine peulen wel bier. Bedankt voor het kijken naar deze video van Groeigroen. Meer informatie over de Gleditia triocantos of valse christusdoorn vind je op www.groeigroen.nl.